Leidschendam-Zuid. Hier komt de nieuwe wijk Overgoo. Het plan is in ontwikkeling. De politiek is nu aan zet. Tijdens de eerste raadsvergadering op 5 oktober, waarbij alle raadsleden weer live aanwezig waren, kwam raadslid Bianca Bremer van Gemeentebelangen met een amendement om zeker te stellen dat er onder meer 30% sociale huurwoningen gebouwd gaan worden. Het amendement hebben we opgesteld met D66 naar aanleiding van de vorige commissievergadering, waarin we verzocht hebben om te voorzien in een behoefte die onze inwoners hebben, meer sociale woningbouw, maar vooral ook de middeldure huur. En we hebben daar eerder al in deze raad een motie over aangenomen om bij nieuwe projecten 30% sociale woningen te bouwen en 20% middelduur. En vandaar dat we dat in een amendement hebben gegoten, omdat we een motie te licht vonden in dit kader, omdat er al te veel naast geglipt is, hoe noem je dat. Maar vandaar even het zwaardere middel van een amendement en ik hoop op brede steun van deze raad. Dan is het woord aan wethouder Rouwendaal. De gedachte achter het amendement dat we in Leidschendam-Voorburg meer behoefte hebben aan woningbouw in het sociale en middensegment, die kan ik volledig onderschrijven. Maar de vorm waarin we dat nu proberen te realiseren, die is voor mij niet de goede. De gedachte staat ook in het amendement van meneer Van Duffelen. Daar kom ik zo meteen op, maar daar kan ik beter mee uit de voeten. Maar als je iets nu in een amendement vast gaat leggen, dat betekent dat je dus nu eenzijdig de afspraken gaat wijzigen. Dat je zegt van, we zijn begonnen met de ontwikkelaar. We hebben gezegd van, nou, 30% sociale woningbouw, die norm geldt. Je gaat samen een traject in. Natuurlijk kun je gedurende dat traject je wensen als gemeente inbrengen. Maar bij een amendement zeg je, dit zal de uitkomst worden. Ga je dat eenzijdig bepalen. Daarmee maak je jezelf tot een hele onbetrouwbare contractpartner. Ja, wij zijn natuurlijk ook voor sociale woningen en ook voor middeldure woningen. Maar dit amendement, dat legt wel een beetje een bom onder dit project. En dat willen wij zeker niet. Want de percentages die dan oplopen tot zo'n 70% die je verplicht gaat stellen, dat is natuurlijk te veel. En de wethouder zei het ook al, en wij willen natuurlijk geen vertraging en zeker niet een bom onder het project. Dus dat amendement zullen we niet steunen. Dat de Raad namelijk niet instemt met het amendement van gemeentebelangen en D66 is een signaal van slapheid in onze ogen. Wel woorden, maar geen daden. En de gemeenteraad laat hiermee woningzoeken in de kou staan, wat ons betreft. Het valt ons echt tegen van GroenLinks en het CDA en ja, van de VVD hadden we dit kunnen verwachten. Maar het amendement heeft het niet gehaald. Wat vindt u daarvan? Ja, heel treurig eigenlijk. Het is een opdracht aan het college om datgene uit te voeren wat onze inwoners heel graag willen. Ja. En wat is dat? Dat is met name meer sociale woningen. En dan niet alleen de huur, maar ook de sociale koop. Zodat mensen vanuit hun huurwoning door kunnen stromen. En het middeldure segment. Het laatste abonnement wat gemeentebelang heeft ingediend, dat heeft bijna het val van het college gekost toen met Schakenbos. Schakenbos, ja. Was u daarop uit op de val van het college? Zeker niet. Je bent nooit uit om een bestuur te laten vallen. Maar je wil datgene doen waarvan wij denken dat het goed is voor onze gemeente. Daar denk je over na en het moet geen doel op zich zijn om mensen te beschadigen of om een college te laten vallen. De wethouder die zei van ja, abonnement dat is zo definitief, dan kun je niet meer van afwijken. En dan maak je bewegingsruimte in de onderhandeling met projectontwikkelaars heel moeilijk. Ja, dat is zijn mening. Ik zie het vooral als een angstig argument waar de wethouder mee kwam. Volgens mij bepalen wij hier in de gemeente op onze grond welke huizen wij willen bouwen voor onze inwoners en niet een projectontwikkelaar. En dat zeg ik echt met grootste respect, want ontwikkelaars hebben wij nodig. Maar het kan niet zo zijn dat zij bepalen wat goed is voor onze gemeente. Je bouwt ook naar behoeften die onze gemeente heeft. En we hebben al eerder afgesproken, en dat is ook regionaal afgesproken, dat van alle nieuw te bouwen huizen minimaal 30% sociaal moet zijn. Ja. We hebben daarnaast geconstateerd dat we echt tekort komen in het middeldure segment. Dat zijn de woningen waaruit mensen vanuit sociaal door kunnen stromen. Als die er niet zijn, stagneert dus het hele woongebeuren. En dat is iets wat je niet wil. Dus je moet ook bouwen zodat mensen door kunnen. En dan komen de sociale huurwoningen weer vrij voor mensen die dat heel hard nodig hebben. Ja, dat is allemaal theorie. Hè? Mensen blijven toch in de praktijk vaak, scheve woners, die blijven vaak zitten. Want die zitten, ja, het leven is duur en dan zitten ze met een lagere huur en zo. Dus dat is allemaal een beetje idealistisch. Nou, je moet mensen proberen te verleiden. En mensen snappen het heel goed. Maar als jij geen alternatief biedt voor deze mensen, dan gaan ze ook niet weg. Het is zo dat wij als gemeentebelangen, maar ik vind elk college, je bent in dienst van de gemeente, je bent in dienst van de inwoners.
Dus als jij je zaken goed op orde hebt, hoeven er eigenlijk geen amendementen en moties ingediend te worden. Nou, dat is natuurlijk utopia, ja. Hè, want mensen hebben altijd verlangen en wensen. Ja. Maar ik vind ook dat je als bestuurder open moet staan voor je raad, zowel voor de oppositie als de coalitie. En dat is de afgelopen 4 jaar weinig gebeurd, is mij opgevallen. De gemeente heeft de zaak niet goed op orde. Dit gemeentebestuur heeft de zaak op dit moment onvoldoende op orde. Ja. Maar nog even over Schakenbos. We hebben toen de amendementen ingediend en dat heeft het gehaald. Maar daardoor is eigenlijk het hele project stil komen te liggen. Het is niet stil komen liggen, want dat amendement heeft het college wel naast zich neergelegd. Die is er op een andere manier mee omgegaan. Dus als je creatief bent, lukt het wel. Maar het project gaat gewoon door. Die sociale huurwoningen worden niet gerealiseerd? Er worden wel sociale huurwoningen gerealiseerd, maar naar ons inziens te weinig. Ja, hoe kan het dan dat een amendement is dan toch zo dwingend en waarom kunnen ze zich dat dan naast zich neerleggen? Dat is een goede vraag, dat zou je aan de heer Rouwendal moeten vragen. Ja, maar u hebt er vast wel een idee over, of niet? Nou ja, dit college voert niet uit wat de inwoners graag willen, ja. Maar ook niet wat de raad graag wil. En als het amendement niet uitgevoerd wordt en er komt geen consequentie, dan waarom doe je dan moeilijk over amendementen denken als je ze toch niet uit gaat voeren? Dat had ook een goede vraag voor gisteravond kunnen zijn. Wachttijden van 10 jaar. Ja, dat is te lang. Ja, dan zou je verwachten van als gemeente van stel nou eens een duidelijke daad en neem een abonnement aan dat zegt we gaan dat sowieso realiseren. Ja, maar volgens mij is iedereen het er wel over eens dat er iets moet gebeuren. Hè? Dus alleen de route waar langs is wellicht, daar zitten politieke verschillen op. Ja. Maar het feit dat dat moet en dat het belangrijk is, dat wordt wel breed gedeeld. Ja, maar traditie is een beetje dat het wordt wel gedeeld, maar uiteindelijk lijkt het wel of de wethouder zich toch eronderuit draait en dan toch weer ervan afziet om die sociale woningen te realiseren. Want we blijven gewoon achter in het aantal sociale woningen. Ja, maar dan moet je uiteindelijk maar met de wethouder over spreken, ja. Zou ik zeggen. Dus ik denk het belang is daar en er wordt ook onderkend. Dat was breed volgens mij gedragen gisteravond. Ja. En de vraag is hoeveel druk wil je erop zetten of welke route neem je. Ja. Daar kun je ook van inzicht over verschillen. Maar ik persoonlijk zeg ook van er is dus zeker een belang om voor de verschillende groepen die je hebt proberen dingen beschikbaar te krijgen en te houden. En we zitten in een lastige fase, Nederland breed, hè? Ja, ja. Niet alleen hier.